Wat ik het leukste vond aan dit hele Limburg Stemt Af traject is... Het samenwerken met mijn klasgenoten. Als ik het opnieuw zou moeten doen, zou ik... Sowieso al eerder beginnen, zodat we een iets beter afgewerkt eindproduct hadden. Het hoogtepunt van ons traject was zonder twijfel... Dat het project is afgeraakt. Stem is gewoon de max, omdat... Ik vind het heel leuk om vooral met je handen ook bezig te zijn en met je hoofd. We hebben een wand gemaakt waarbij wij de geleverde energie die onze zonnepanelen maken kunnen inlezen en de data die wij daarvan krijgen kunnen wij gebruiken voor te zien welke apparaten wel of niet aan mogen. We bestaan uit 3 klassen, 6 industriële ICT, 6 informatica, communicatiewetenschappen en 6 ELT, elektrotechnieken. We hebben met 3 ondernemingen samengewerkt. Smappy, die hebben ons de laadpaal gegeven. Fluvius heeft ons de digitale meter gegeven en Rexel heeft ons de zonnepaneel en de omvormer gegeven. Ons deel van de Smart Energy Hub is het maken van het spel om mensen aan te moedigen een opgewekte energie ook op een zinvolle manier te gebruiken. Dit doen we door de gebruikte opgewekte energie om te zetten in een soort currency, waarmee ze bepaalde gebouwen in het spel kunnen kopen om meer progressie te maken. Ik vond het enorm cool omdat we op een veel grotere schaal werken als dat we normaal doen. Normaal hebben we gewoon ons klein programma en daar blijft het. En nu hebben we daadwerkelijk een fysieke constructie en een programma waar we daadwerkelijk echt iets mee kunnen doen dat ook in de echte wereld zou gebruikt kunnen worden. Buiten het spel hebben wij samen ook een app gemaakt. Het doel van deze app is om uw energieverbruik op de voet te kunnen volgen. Je gaat kunnen uitlezen wat uw verbruik per week of per maand of per dag is en ook hoeveel uw zonnepanelen opbrengen. Wat ik vooral geleerd heb is hoe dat we moeten werken met het programma Unity, waarmee dat we iets meer programma's kunnen maken dat echt naar de buitenwereld toe kunnen gestuurd worden, naar mensen dat kunnen gebruiken en iets minder gebruikt worden als wij als programmeurs. Ik vind het een heel positief project, zeker omdat het echt aanloont aan de core business binnen Fluvius. En zeker met de energietransitie die op poten staat, is dat wel een heel belangrijke issue. Ze moeten weten hoe sluiten we het aan, hoe programmeren we, hoe stellen we de laadpaal zelf in, wat zijn de mogelijkheden. Gaan we met zonne-energie combineren, gaan we met dynamische tarieven combineren. Dus het is wel vrij belangrijk voor de jeugd voor te weten hoe waar ze mee moeten werken tegenwoordig. En wat de punten waarop gelet moeten worden natuurlijk. Een mooie demostand dat ze gemaakt hebben, om toch op een leerrijke manier te kunnen tonen aan de rest van hun studenten hoe die materialen precies werken.